Feroz Jan Mohammed is ondernemer. Hij heeft een las- en constructiebedrijf en het bedrag dat hij thans zal moeten neertellen voor de energiebedrijven Suriname, dat ligt in de 18.000 SRD en daarboven. Hoe moet ik dat allemaal klaar spelen? Dat is niet beloofd geworden aan ons als ondernemers. Wij zouden gaan naar betere tijden. Er zouden mogelijkheden geschapen worden, zodat wij als kleine ondernemers toch wel ons werk kunnen doen en ook nog ons personeel kunnen uitbetalen. Maar dat gaat nu heel moeilijk, zegt Jan Mohammed in het volgende vraaggesprek met TBN Prime Alert. Ik ben een klein ondernemer. Op dit moment betaal ik, als ik volop draai, mijn lasbedrijf en ik heb ook een ijsbedrijf. Als ik volop draai, moet ik 5000 SRD betalen. Dat is uitrekening. Dat was 50 cent per kilowatt. Wat ik bij de berekening nu kijk, dan is het, ze hebben zoiets geschreven, 1 gulden 78 cent, 14 cent. Is echt lastig om uit te rekenen, maar dan rond je dat gewoon 1 gulden 80. Als ik 10.000 kilowatt gebruik, maal 1 gulden 80 is 18.000 SRD. Van waar haal ik dat geld? Toch? Als je dingen gaat verhogen, ga je niet kunnen verkopen. Je gaat geen werk krijgen. Wat ga je doen? Kijk, mijn ijsmachine is sinds vrijdag stopgezet. Ik heb hem uitgemaakt. Er is productie erin. Toch? Maar er is geen verkoop. Al ga ik heb het prijs verhoogd, maar er is geen verkoop. Wat ga ik dan doen? Hoe ga ik eraan komen? Toch? Als het zo doorgaat. Dus dat is het. Het is te hoog voor ons. Wij werden gesubsidieerd. Vandaar dat we 50 cent gaan betalen. Maar je kan niet in één keer toch, van 50 cent naar 1,80 komen. Is te zwaar. Wat gaat gebeuren? Ik ga het misschien niet voelen. Maar het volk gaat voelen. Want als ik die ijsprijs ga verhogen en het klant komt kopen, gaat hij het betalen. Als er lastwerk is, toch, ga ik het niet voelen. Ik ga die prijs doorberekenen voor de klant. Gaat het volk hieronder lijden. En dat kan. Ja, en hoeveel heeft u ijs moeten verhogen dan nu? Dus ik verkocht 40 SRD een teil. Nu verkoop ik 60 SRD een teil. Maar het is nog niet rentabel. Toch, ik moet hoger gaan, toch, dat ik rentabel ben. Maar het is niet rentabel, die 60. Maar toch probeer ik toch te goed te komen met dat. Maar er is geen verkoop. En u heeft toch personeel in dienst? Ik heb er 6. Oké, het is nu schaften. Maar ik heb er maar 2 nu. Ik moet die jongens weghalen omdat ik geen werk meer heb. Toch? Hoe al die dingen verhoogd zijn. Kijk, Kuldeep Singh, in deze periode heeft Kuldeep Singh totaal met al dat gedoe zeker een 300% verhoogd aan ijzer. Kuldeep Singh, toch? Dus 300% heeft hij verhoogd. Alles is duur geworden. Niemand wil iets laten maken. Kijk, die verijzer is iets van, die kan nog even wachten. Als we geen geld hebben, nee, dan gaan we even wachten meneer, want het is te duur. Toch? Dan blijf je maar zitten. Er is geen werk. Dus dat is het probleem. Toch? Van stroom. Dat is van stroom. En daarnaast, ik zeg niet dat president Santokhi niet goed is. Hij is goed. Hij heeft iets overgenomen. Toch? Maar je wist wel. Want je was in de macht, was je. Toch? Je wist wel wat er aan de hand was. Wat je over zou nemen. Laat me het zo zeggen, toch? Toch? Ik heb persoonlijk voor VAP gestemd. President Santokhi. Die was op Wanika. Ik heb persoonlijk voor hem gestemd. Ik ben een VAP'er geworden. Maar alles wat hij beloofd heeft. Niks heeft hij nog toe gedaan. Toch? Je hebt verhoogd stroomprijs. Benzine had je gezegd. Je gaat die government take weghalen. Nooit heb je weggehaald. Je blijft maar stijgen. Toch? Benzine stijgt maar door. Stroom is verhoogd. De koers, u zei van u gaat de koers omlaag krijgen en u gaat de salaris verhogen. Maar dat zelf heeft u niet gedaan. U heeft de ambtenaren 1000 SRD gegeven en u haalt 500 tot 400 alleen belasting weg. Wat blijft over? Toch? Als u nagaat, bijvoorbeeld, iemand verdient een huis, een man en vrouw verdient 7000 per maand. Dat is je salaris wat je verdiende. Maar nu zijn alles 2 tot 300% verhoogd. Toch? Hoe ga je doen? Ik was laatst in de winkel. Een zak semi-super Paloma kost 360 SRD.
Hoe gaat men het kopen? Is veel te zwaar. Ik zeg niet dat Santoki weg moet gaan. Hij moet in de macht blijven. Maar hij moet die dingen realiseren. Wat hij belooft, moet hij doen. Het kan niet zo zijn van wat je beloofd hebt, ga je niet doen. En wat je wil, moet je doen. Nee, dat is het niet. Toch? Daarnaast is het van, als alle Hindoestanen op VAP zou stemmen, dan zou VAP 13 zetel maar krijgen. VAP heeft nu 20 zetel. Dat wil zeggen, er zijn andere volken die voor VAP gestemd heeft. Toch? Je hebt zoveel beloofd. Toch? En als je die dingen niet doet, dan gaat het volk boos worden. Er was een staking maandag, geloof ik, of dinsdag. Ik ben gegaan hoor. Maar toen ik die drukte zag, heb ik een foto gemaakt en ben weggereden. Maar 300 mensen. Mensen zijn bang. En deze regering heeft mensen bang gemaakt dat ze traangas gaan gooien. Begrijpt u? Kijk, wij volk, Surinaamse volk, zijn nog heel rustig. In het buitenland, als je 1, 2 cent benzineprijs verhoogt, wordt er al een grote staking. Maar hier in Suriname niet. Toch? Dus wij volk zijn misschien niet bang, maar er speelt iets. Dat ze niet willen staken, niet propaganda, al soort dingen. Maar ik weet het niet. Toch? Dus dat is eigenlijk dat ding. Kijk, je hebt mensen. Ik zeg niet, deze regering is niet goed, Bouters is niet goed. Nee. Je moet kijken wie goed is, niet goed is. Toen VAP in de macht was, verkiezingstijd, heeft hij toch ook mensen in dienst genomen in de overheid om de verkiezing te winnen. Net zo heeft Bouterse ook gedaan. Maar Bouterse heeft ze door blijven betalen. Maar deze regering, ik ken een vrouw die 3 kinderen heeft, geen werk heeft. Ze werkt al een jaar voor de overheid, nog geen beschikking en ze heeft nog geen kopercent ontvangen van de staat. Hoe gaat die vrouw leven? Toch? Als je even zou uitdrukken van, die mensen hebben gewerkt, laat me ze alvast voor 1 of 2 maanden betalen, zodat ze wat. Anderen hebben zoveel schulden, toch? Van, als ik dat geld van me krijg, ga ik je betalen. Toch? Denk ook aan die mensen. U zegt, u heeft een lege kas over. Dat moest u verwachten. Toch? Dat moest u verwachten. En u zat in de regering, dus u wist dat er zware schulden waren waar je over gaat nemen. Toch? Wij hebben onze eigen diesel in Suriname. En dan moeten we zo duur betalen voor diesel. Kan toch niet? Kan toch niet? Schaam je zich, regering. Ik zeg niet, president, schaam je, regering. Eigen diesel in ons land en dan moeten we zo duur betalen. Toch? Dat kan niet. Toch? Als u tegen 4 uur langs gaat Saramaka, gaat u zien aantal auto's met 1 persoon rijden. Zijn die auto's van Staatsolie. Zijn die mensen die in de stad wonen, die naar Saramaka gaan om te werken. Waarom kan je niet besparen dat 4 mensen in 1 auto rijden? Daar rijden minder auto's rijden, van alles minder wordt. Olie, slijtage, auto's weinig. Want het zijn alleen maar gehuurde auto's, Staatsolie. Waarom kan dat niet? Dat bezuinig je daar. Ik weet niet of het waar is. Ik heb gehoord, First Lady is iets van Staatsolie. En ze verdient $5.000. Als u $5.000 op koers van 20 rekent, is 100.000 SRD. En als je die 100.000 gedeeld door 20 werkdagen doet, is het dan 5.000 SRD per dag. Iemand die hele maand werkt, verdient niet eens 5.000 SRD. Hoe kan zij dan 5.000 SRD per dag werken? Santoki had gezegd, we gaan salarissen weghalen, we gaan bezuinigen, we gaan dit doen, we gaan dat doen. Wat doe je? Dat kan toch niet? 5.000 SRD salaris. En of ze dan elke dag van 8 tot 4 daar zit, weet ik niet. Toch? Want als je verdient, of als je werkt, moet je aan het werk zijn elke dag. Toch? Dus als je van 8 tot 4 daar zit, weet ik niet. Maar dat kan niet. Toch? Jullie kopen 30 auto's. Zijn die auto's nodig? U had ze gezegd, je gaat geen nieuwe auto's kopen. Maar die auto's zijn maar, het is 1 euro even geworden. Waarschijnlijk zijn die auto's ergens gezet. Toch? Kan niet. Liever had je dat geld genomen en betaal die mensen die zonder geld nog steeds werken. Dat is van oké, goed zo. Ik denk dat u wel weet waar die VAP-vlag stond voor verkiezing. Was helemaal op het top en daaronder was allemaal. En NDP was helemaal beneden. Ik denk dat u dat wel hebt gezien.
Dit zijn al die soorten. Kijk, zodra u koers omhoog doet, zodra u benzine omhoog doet. Ik geef u maar een klein voorbeeld. Benzine is verhoogd met 3 SRD. 15 en 18. Ik verkoop ook zwarte aarde en die soort dingen. Vrachtkosten is verhoogd. Zand zwarte aarde waar ik koop is ook verhoogd. Dus ik ben verplicht om dat prijs te verhogen. Anders kom ik niet uit. Begrijpt u? Dus misschien vergeet dat de regering. Ze zeggen van ja, dit, dat. We moeten doen om stabiel te komen. Ik heb gehoord dat die olie moet worden op 1 US dollar. Waarom? Omdat u moet subsidie weghalen. U moet olie tot 1 dollar brengen. U moet de koers omhoog. Waarom? Omdat u bij IMF gaat. U was tegen IMF, regering Bouterse. En nu gaat u zelf daar. Toch? Dat wil zeggen, iets klopt niet. Er zijn zoveel putten gevonden van olie. Ik zeg niet, je moet die verkopen. Je kan niet verkopen omdat je niet weet wat daar staat. Maar er is genoeg. Je kan een schuld erop nemen. Van kijk mensen, ik wil een schuld op die putten hebben. Als het zover is, betaal ik jullie. Als je niet kan betalen, mag je die put hebben. Want er is behoorlijk olie. Toch? Er is behoorlijk. Dus neem een schuld dan dat je bij IMF gaat om te lenen. Want IMF heeft zijn eisen wat je moet doen. Toch? En dat kan niet. Door al die soort dingen leidt niet de regering. Het volk leidt eronder. Toch? Alles wordt steeds duurder en duurder. En controle hoeft niet te zeggen worden. Er is nergens een controle, prijscontrole is er nergens. Van u gaat naar de winkel om te checken van het beloof, artikels zouden zo. Maar je ziet nergens. De Chinezen doen wat ze willen, maar het is ook niet hun fout. Toch? Nou wat, kijk, als vrachtkosten duur wordt. Die transport van alle levensmiddelen, alles van het winkel, die geleverd. Die bedrijf gaat het zelf verhogen. Toch? Als hij misschien 10% verdient, gaat hij zeggen oké, olie is duur geworden, we gaan het naar 12%. Dus zo gaat alles duur worden. En dat kan niet. Het volk zegt nog niks, maar het wordt steeds meer en meer en meer. En u weet, ik heb u ook terug de regering Bouterse geroepen toen hij stroom had verhoogd. En daarom heb ik u vandaag ook geroepen van kijk, je hebt sommige mensen hoor, die zeggen van ja, maar je verdient zoveel. Maar om dat 18.000 te zetten, moet je ook kunnen doen voor een man. En dan heb je, dat praat ik over stroom. Dan heb je nog alle soort kosten. Jongens moeten betaald worden. Weet je hoeveel dat wordt, meneer Ganesh? En als u dan 2 weken zonder werk zit, waar ga je het? Waar ga je dat geld weghalen om die jongens te betalen? Wij zijn niet een groot bedrijf, we zijn een klein bedrijf, klein ondernemer. Toch? Dus al deze dingen spelen een rol.